Op reis door Guido van Genechten. Kikker was nog nooit buiten zijn eigen kleine dorpje geweest. Tot zijn vriend Egel op een dag langskwam en vroeg: "Ga jij mee?" "Waar naartoe?" wilde Kikker weten. "Op reis," zei Egel. "Op reis?" vroeg Kikker. "Ja," zei Egel. "Spring maar lekker achterin." "Zit je goed?" vroeg Egel. "En heb je je gordel om?" Kikker knikte en klikte zich vast. Ondertussen startte zijn vriend de motor. "Daar gaan we," zei hij. "Zwaai maar. Dag!" Al gauw reden ze het kleine dorpje van Kikker uit. "We gaan op reis!" juichte Kikker. "We zijn al op reis," zei Egel. "Op reis is leuk," zei Kikker. "De wind waait om mijn oren en de zon schijnt op mijn neus. Ah, ik voel me zo vrij als een..." glimlachte Egel. "Als een kikker?" "Ja, haha, als een kikker. Die is goed," hielde zijn groene vriend op de achterbank. Ze reden langs velden vol bloemen, zagen in de verte een heel groot kasteel. Na een tijdje vroeg Kikker: "En? Zijn we er bijna?" "We zijn op reis, Kikker," antwoordde Egel. Ze reden uren aan een stuk. Aan de voet van de hoge berg vroeg Kikker: "Moeten we helemaal naar boven?" "Natuurlijk," zei Egel. "Zo loopt de weg." "Oh," zei Kikker. Nadat ze een hele tijd bergop gereden hadden, vroeg Kikker weer: "Is het nog ver?" Egel hield al zijn aandacht gericht op de weg. In de verte hingen donkere wolken vol regen klaar. Met één druk op de knop liet Egel het vouwdak dichtschuiven. "Zijn we er nu bijna?" probeerde Kikker nog een keer. "Luister eens," zei Egel, "hoe vrolijk de regen op het dak tikt." Boven op de top van de berg zette Egel de motor uit. Hij liet het vouwdak weer openschuiven. Hij snoof de frisse berglucht een paar keer diep op en keek daarna minutenlang rond. Uiteindelijk zuchtte hij verrukt: "Wauw, prachtig, echt, echt prachtig." "Mooi," knikte Kikker. "Hier is het dus." "Nee, niet echt," schudde Egel met zijn hoofd. "We zijn op reis, weet je nog?" En weer reden ze verder. Ze reden verder uren na uren, dagen na dagen, dagen lang. "Wauw," zei Egel, "kijk daar. Zo meteen rijden we een tunnel in. Spannend." Kikker vond de tunnel doodeng. Het was er koud en de wind floot rond zijn oren. Maar het donker wende en toen vond Kikker het inderdaad spannend. Bij de uitgang hilde hij: "Wauw, we zijn dwars door een berg heen gereden." En toen ze uit de tunnel kwamen: "Kijk," riep Kikker, "we rijden over water. En daarboven hangen auto's aan draden. En daarachter in de verte, oh, dat grote, blauwe, glinsterende, oh, wat zou dat zijn?" Dat is de zee," wist Egel. "Prachtig." Dat was alles wat Kikker kon uitbrengen toen ze samen op de kade stonden. Hij had nog nooit geweten dat er plekken bestonden waar je zo ver kon kijken. "En? Kunnen we nog verder?"
vroeg Kikker. Gaan we nog verder? Natuurlijk, zei Egel. We zijn toch op reis. Egel reed de auto voorzichtig op een overzetboot. Die bracht hen helemaal naar de andere kant. Daar reden ze van de boot af. En daarna weer verder. Uren na uren, dagen na dagen, wekenlang. En onderweg hoorden ze verhalen die ze nog nooit hadden gehoord. En ze aten exotische vruchten. Ze proefden heerlijke kazen en ze luisterden naar muziek. Alles was zo mooi dat ze er bijna om moesten huilen. Kikker had ondertussen leren autorijden. En op een dag kwamen ze weer in het kleine dorpje van Kikker, waar ze maanden geleden samen waren vertrokken. Kikker stopte. Wat is alles hier veranderd, zei hij. Egel keek zijn vriend glimlachend aan. Jij bent ook veranderd, Kikker, zei hij. Daar moest Kikker even diep over nadenken. Ik wil je iets geven, zei Egel bij het afscheid. En hij haalde een prachtige schelp uit de kofferbak. Houd die eens even tegen je oor. Kikker hield de schelp voorzichtig bij zijn oor. De zee, zei hij opgewonden. Ik hoor de zee. En in zijn hoofd zag hij weer het glinsterende blauw en voelde hij weer de zeewind waaien. Ik ben op reis, juichte Kikker. Altijd, zei Egel. Altijd.